Stichting De Friesland deelt door heel Friesland maar liefst 59 duofietsen uit. Vrede media wien de twee dorpen met Slawier en Tenaat onder beurt. Vanuit het 15-jarig jubileum vanuit de Stichting De Friesland hebben we als medewerkers nagedacht van wat zouden we nou leuk vinden om de Mienskip te jan. En daar kwam onder andere het idee van de duofietsen naar voren. Deze fiets is wel een uitkomst, lubbert, hè? Ja. Ja, dan ga je maar niet met auto rijden, dan heb je fietsen. En nu kunnen we dit wel together doen. Ik had mijn hele leven fiets. En dan ga ik er op donderdag. Nu leer ik je 3 maanden. Ik ken niks meer. Nou kan je op zo'n ding nou een beetje trappen. Ja. De fiets is eigenlijk samengesteld op basis van de wensen en de behoeften van Stichting De Friesland. Waar wij veel contact mee hebben gehad. Together met Huka Bikes en Kersten Hulpmiddelen maakt de stichting deze duofietsen mogelijk voor zorginstellingen in Friesland. Het wordt absoluut net uit premiegeld betalen, dus dat is wel belangrijk om te nemen. Het komt vanuit Stichting De Friesland en dat is ooit ontstaan uit de visie met Achmea. Nou, daar is wat geld beschikbaar kwam. En nou in het kader van het 15-jarig jubileum willen wij graag iets extra voor u Mienskip doen. Ze hebben de verschillende modellen geprobeerd en ze hebben voor de Huka Otros gekozen. Kijk, voor verschillende mensen een telefoon hadden die sablierd wien dat ze een fiets kregen. Dus nou ja, dat is wij het vandoor.